moestuin van 1 vierkante meter. Deze zet je op een zonnige plek en dan heb jij van de zomer je eigen paprika's. Ik heb nog een goede tip. Leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video van de Action. Mijn naam is Linda en je kunt me kennen van het TikTok kanaal Linda Kaas. En vandaag gaan wij beginnen met onze moestuin. Want wil jij deze zomer je eigen groente en fruit plukken, dan moet je echt nu beginnen. Dus laten we naar de Action gaan en kijken wat ze allemaal hebben. Plantjes moeten ook water hebben. Dit zijn zeg maar kant-en-klaar kweekbakjes, dus dat is wel handig. Want dan hoef je het niet meer ergens anders in te doen. Dus ik denk dat ik... paprika neem. Ik moet nog een schep. Deze is leuk. Daar ben ik weer. Ik ben echt... Deze tas is zo zwaar. Maar er zitten allemaal leuke spullen in voor je moestuin. Laten we gewoon beginnen. Ik begin gelijk maar even met het allergrootste, maar ook het leukste wat ik heb gekocht. Namelijk deze moestuin van 1 vierkante meter. Het is een bouwpakket en die kan je dus in elkaar zetten. En dan heb je eigenlijk gewoon een kant-en-klaar moestuin. Nou ja, zonder de plantjes dan. Die moet je nog zelf erin zetten. Maar kijk hoe leuk dit is. Deze moestuin was €11,95. Niet heel onbelangrijk de handschoentjes, want je wil natuurlijk geen vieze nagels. Ik heb gekozen voor een leuk botanisch printje. En de binnenkant is zeg maar hard, zodat als je een scherpe plant hebt met een stekel of zo, dat die er niet doorheen gaat. Deze handschoentjes waren 80 cent. De plantenspuit mag niet ontbreken. Je wil natuurlijk niet dat je plantjes doodgaan, dus geef ze vooral veel water. En vooral in het begin, als je plantjes nog heel klein zijn, dan is het handig om een plantenspuit te hebben, want anders verdrink je ze. Deze plantenspuit was €2,99. En je eigen mini garden, je mini tuintje. Nou, hoe schattig is dit? Bloemkool, paprika en komkommer. En hier hebben we tomaat, wortel en broccoli. Deze mini tuintjes waren trouwens 99 cent per stuk en we gaan ze zo planten, maar eerst even verder met de rest van de tas. Tuingereedschappen. Ja, dat zul je voor die mini tuintjes heb je dat niet echt nodig, maar zodra je plantjes dus wat groter worden, moet je ze in de grond zetten en dan is zo'n schepje heel handig. Dit tuingereedschap kan ook leuk als instrument, maar dit tuingereedschap kost €1,30 per stuk. En we gaan door, want ik heb nog veel meer moestuintjes. Dit is ook een kant-en-klaar setje om paprika planten te groeien. Dit bakje gebruik je als het ware gewoon als het bakje waar de plant in gaat. En als het goed is zit ook aarde in en de zaadjes. Dus we gaan deze ook zo even in elkaar zetten. En ik heb nog zo'n setje met tuinkers. Dat kan je altijd het lekker op zo'n crackertje doen, weet je wel. Deze waren 90 cent. Nou, geen geld. 90 cent. Ik heb nog veel meer. Ik heb ook basilicumzaadjes en cherry tomaatjes. Dat vind ik zelf altijd heel lekker. Hier zit nog geen grond bij. Dat moet je gewoon zelf, die zaadjes moet je gewoon zelf planten. Deze zakjes waren 37 cent. Oh, dit is ook heel leuk. Als je je plantjes hebt geplant, of je zaadjes hebt geplant, dan weet je natuurlijk niet meer welke is. Daarom heb je van deze leuke bordjes. En dan kan je opschrijven van, nou, tomaat. Of komkommer en het krijtje zit erbij en die prik je zo in de grond. Super leuk. Het ziet er ook gewoon heel schattig uit. Deze bordjes zijn 30 cent per stuk. En dan heb ik dit. Vegetable and Herbs Dried Manure. Gedroogde mest. Ja, het klinkt niet heel lekker. Maar het is wel goed voor je planten. Deze mest die stop je in de grond als je de kleine plantjes gaat overzetten naar je tuin. Deze moestuinmest kost 99 cent. Vind je trouwens fantastisch. Leuk hè? Ze hebben elk seizoen zo'n... leuke tas. Nou, dit is de lente tas. Ik heb ook deze fertilizer sticks. Dit is niet voor je moestuin, maar dit is eigenlijk voor je kamerplanten. Die mag je ook niet vergeten. Want op een gegeven moment gaan de voedingsstoffen uit de bodem en dan groeit je plant niet meer zo goed. Dus dan kun je deze stokjes bij je pot in doen en dan krijgen ze weer wat meer voedingsstoffen. Heel handig. Deze stokjes zijn 85 cent. Een snoeischaar, want ook je planten gaan groeien en soms moet je ze even bijsnoeien. Deze snoeischaar was €6,95. Ik heb ook nog een hele zak met hydrokorrels. Vooral op je balkon. Als je dus planten in een pot gaat doen, dan is het belangrijk dat die pot niet te nat wordt. Dus je moet sowieso gaten in de onderkant boren. En dan kan je dus wat hydrokorrels erin doen. En dan moet het eigenlijk goed komen.
Dus hydrokorrels is wel belangrijk. En altijd handig om in huis te hebben. Deze hydrokorrels waren 1 euro en 82 cent. We hebben nu vooral allemaal groenteplanten. Maar we mogen de bijtjes natuurlijk niet vergeten. Want de bijen zijn heel belangrijk. Dus wat heb ik? Bloemenmix. Ik heb eigenlijk 2 potten met allerlei bloemenzaden. Verschillende bloemetjes zitten in. Dit is een wilde bloemenmix. En dit is een butterfly mix. Daar zitten bloemen in die vlindertjes lekker vinden. Maar bijen vinden ze ook heel lekker. Strooi vooral veel met bloemenzaad. Heel goed voor de biodiversiteit. Heel goed voor de bijtjes. Deze potten kosten 1,70 per stuk. Ik heb deze leuke dahlia's in allerlei kleurtjes. Super leuk. En ik heb deze pioenrozen. Hier zitten er 2 stuks in. Ik ben heel benieuwd. Ik heb gewoon zin om ze te planten. Ik heb echt zin om een mooie bloemenbalkon te creëren. De pioenrozen, die waren 3,50. De dahlia's waren 1,80. Nou, dan zijn we er doorheen. Dus dan is het nu tijd om aan de slag te gaan. Laten we beginnen met deze. Je hebt gewoon een bakje en daar zit al zeg maar het modder in. Daar moet je zo water bij doen en de zaadjes zitten er ook bij in. Ik heb alvast wat water erbij gepakt. Lekker op een zonnige plek en laat je ze met rust. En dan moeten ze na een paar dagen moeten ze wel beginnen te ontkiemen. Ga ik nu de paprika doen. Oh, hier zit een soort zakje in. Het is weer anders dan met die, want hier zit gewoon echt modder in. En bij deze heb je van die blokjes met aarde waar water bij hoort. Maar dit is gewoon echt modder. En zaadjes. Sorry, ik heb de hik. Ik gewoon open scheuren en erin kieperen. Zo. Modder ga je even mooi verspreiden, want nu ligt het op 1 bult. En dan gaan we even kijken hoeveel zaadjes erin zitten. En dan kunnen we daar mooie kuiltjes voor gaan maken. We hebben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 paprika zaadjes. Dus dan ga ik mooi 4 kuiltjes maken en dan komen daar 8 plantjes omhoog. Nu dus met de plantenspuit het mooi nat maken. Oh, oké. Okay. Ik denk dat het komt omdat ik er gewoon te weinig water in heb. Ook deze zet je op een zonnige plek en dan heb jij van de zomer je eigen paprika's. Ik heb nog een goede tip. Mocht je nou thuis van dit soort zaadjes hebben en geen bakje. Een eierdoosje werkt ook altijd heel erg goed. Doe hier gewoon een beetje aarde in. Doe de zaadjes erin. En je hebt dan eigenlijk gewoon echt een ideaal bakje om jouw plantjes in te kweken. En als ze te groot worden kan je ze zo uithalen. Dus ideaal, een eierdoos. Ik ga nog even verder met de andere plantjes. En daarmee is deze video eigenlijk alweer tot een einde gekomen. Mocht jij nou ook een leuke moestuin willen maken, ren dan nu naar de Action en haal al jouw moestuintjes op. Ik ben heel erg benieuwd wat voor plantjes jij gaat kweken. Dus laat het even weten in de comments. En vergeet ook niet te abonneren en te liken. Tot de volgende keer. Oh, en wil je meer video's van mij zien? Volg me dan even op TikTok. Daar heet ik Linda Kaas.